Welkom studenten van HAVO 5 en VWO 6. Welkom bij dit examen uit 2024. We gaan het hebben over vraag 6, over vraag 16 van het examen van 2024. Oorlog en vrede, Guerra y Paz. De vlootpolitiek van keizer Wilhelm II van Duitsland vormde een oorzaak van de groeiende spanning. Un causa di tensione crescente. Dus de spanning werd steeds meer, tussen Duitsland en Groot-Brittannië voor Promé Dies Nueve Dies Quater, voor 1914. Dus de vlootpolitiek van keizer Wilhelm II, un causa di tensione crescente. Geef aan waarvoor Duitsland een grote vloot nodig had volgens de Duitse keizer Wilhelm II. En, dus je hebt 2 punten, 2 onderdelen. En waarom Groot-Brittannië een grote Duitse vloot een bedreiging, een menace vond. Ja, waarom vond Groot-Brittannië dat? En een vloot zijn heel veel schepen zoals deze. Dit zijn schepen uit rond de tijd 1900. Ik weet niet van welk land, maar you get the idea. Je krijgt er een beeld van. En Willem II vond dat hij heel veel schepen nodig had. En Engeland vond dit een bedreiging. En van beide moet je uitleggen waarom dat zo was. Waarom dat un causa di tensione crescente was. Eerst beginnen bij Willem II en dan naar Groot-Brittannië. Als we gaan kijken naar het antwoord. Dan kun je 2 punten verdienen. Volgens Willem II had Duitsland een grote vloot nodig om de status te krijgen waar het recht op had. Dus Willem II wilde de status waar het recht op had, om ook koloniën te verwerven. Zij wilden ook koloniën en om een echte grootmacht te zijn. Dan Groot-Brittannië. Dit vormde een bedreiging voor Groot-Brittannië en haar kolonies, omdat voor de handhaving van het Britse imperium de Britse vloot het grootste en de sterkste ter wereld moest zijn. Ja? Dus een Britse vloot, heel veel schepen, moest de grootste en de sterkste zijn. Corda bom, un quart di mondo tabata pertenece na Gran Bretagna en paese na tamete mestri e flotte di mas grandi na mundo. E flotte di mas grandi na mundo. Ja? Ik hoop dat het een duidelijk filmpje was en ajo.